De regering gaat niet opnieuw onderhandelen met Alcoa over de Brokopondo-overeenkomst. Dit besluit is gisteren door minister Sergio Akinboto van Natuurlijke Hulpbronnen meegedeeld aan het parlement. Met name de oppositie en sommige deskundigen hebben in de afgelopen periode vaker geëist dat de regering weer moet praten met het bedrijf. Gesteld werd dat de onderhandelingscommissie onder leiding van Dilip Sarju niet het onderste uit de kan heeft gehaald. Akinboto daarentegen is niet ontevreden over het resultaat dat is bereikt. Hij vindt daarom dat de conceptovereenkomst een goede basis is. We gaan niet heronderhandelen, voorzitter. Het is niet mogelijk om opnieuw deze onderhandeling te starten zoals geopperd is door sommige leden uit het geachte college. Maar we gaan wel praten over de punten, specifieke punten, waar er verwarring, misconceptie, misvattingen zijn, verschil van inzichten, om die op te lossen. En daar is er een voorstel gedaan om deze misvattingen te vervatten in een protocol, transactieprotocol, welke zal verduidelijken waar de breekpunten zijn. En voorzitter, ik wil u garanderen dat wanneer we gaan afbakenen en met mijn betoog vandaag wil ik, zonder dat ik voor het parlement een werkwijze wil bepalen, voor mezelf ook wel een kader creëren waarbinnen ik deze discussie met het parlement wil aangaan. Over de feiten, over de issues. Ik wil de discussie in een bepaalde richting duwen, waarbij we gaan praten over waar staan we nu. En hoe gaan wij verder? Akinboto onderstreept dat er een aantal zaken in de conceptovereenkomst is dat niet meer veranderd kan worden. De minister somde enkele van deze punten op. Het is een feit dat er in 1958 een overeenstemming is bereikt, gesloten voor Suriname, tussen Suriname, Alcoa en Suralco. Het is een feit dat we achteraf hebben gezien dat er daarin bepalingen ontbreken of dat er afspraken ontbreken welke vandaag nodig zouden hebben om deze deal te beëindigen. Het is een feit dat er in 1999 halverwege opnieuw is onderhandeld over de energietarief en er een bepaalde formule is gehanteerd. Het is een feit dat we later een onderhandelingscommissie hebben gehad die moet gaan praten over het vertrek van Alcoa. Maar ik wil nog daarvoor even tussenin aangeven dat het ook een feit is dat Suralco als partner van Suriname, want we waren partner in de overeenkomst, op een gegeven moment het niet meer gunstig zat om door te gaan met de activiteit in Suriname. Aldus minister Sergio Akinboto van Natuurlijke Hulpbronnen gisteren in het parlement. Hij maakte duidelijk dat opnieuw onderhandelen met Alcoa nu niet meer mogelijk is.